Sta eens wat vaker stil bij de grond onder je voeten. Besef dat je er elke dag, van vroeg tot laat, met beide benen opstaat. Bedenk dat dit kostbare geschenk, zo boordevol leven, je voeding zal geven, zolang je er duurzaam mee omgaat. Wees je vooral bewust van dit wonder. Een rijkere grond maakt de wereld gezonder en zorgt voor een beter klimaat. Voel hoe je telkens, op ieder moment, een schakel in die kringloop bent. Je kunt niet zonder fundament, de wortels en de aarde, de bodem en haar waarde. Nou, goedemiddag Geert. Wat ben je groot geworden, jongen. Ga zitten. Ik heb gehoord dat jij boer bent geworden. Ja, klopt. Nou, wat fijn. Mag ik jou dan een vraag stellen? Jazeker. Nou, want van mijn oppergrondpiet heb ik namelijk gehoord dat er in 2 handjes vruchtbare aarde net zoveel leven zit als de mensen hier op aarde. Maar die geloof ik niet. Nee. Toch? Toch schijnt het zo te zijn. Meent u dat? Ja, onvoorstelbaar. Ik kan er ook moeilijk een voorstelling bij krijgen, maar als ik dan de wormen en ander leven in de bodem zie, dan is dat het topje van de piramide en daaronder, daar schijnt heel veel microbiologie te leven. En wat betekent dan de grond voor jou als boer? De grond is de basis onder ons bedrijf, fundament voor een gezonde voedselproductie, voor gezond eten voor de dieren en daardoor ook gezond voedsel produceren voor de mens. Nou, dat klinkt me als muziek in de oren. De boeren als apothekers van de toekomst. Ik zou zeggen, aan de slag!